min of meer een beetje gedwongen zo'n date in. Bleek ik te hebben afgesproken met een paardenmeisje. Die zijn heavy. Ik weet niet of de paardenmeiden in de zaal zitten. Ja, er begint niemand te hinniken nu, hè? Nee, maar serieus, ik heb een beetje sowieso door Chris, ken ik dat paardenwereldje een beetje. En per regio, iedereen kent elkaar van de maneges. En die rijdt op dat paard, en die heeft echt een kutpaard. En die doet het met die stalknecht, en blablabla. En een beetje een roddelcircuit is het. En het allerergste aan die dames vind ik dat ze zijn zo idolaat van dat paard, dat het lijkt alsof ze verliefd zijn op die beesten. En dat vind ik een beetje eng. Weet je, ik had met een meisje afgesproken en we gingen naar een restaurant. En ze stond daar. En ik denk, nou ja, weet je wat, ik ken haar nog niet, ik stel mezelf netjes voor. En ik wil me voorstellen, en het eerste wat ze zegt is... Mijn paard heet Double Diamond! Mijn paard heet Double Diamond! En hij heeft hele mooie manen. Wil je een rondje op mijn paard? Hè? Ik heet Kai. En mijn paard Double Diamond!